iedereen, vandaag ben ik op kantoor en ik ben weer klaar. Laten we beginnen. De eerste binnenkant van mijn kamer is mijn door. En dat is mijn hier. Mooi. Hier aan deze kant zit mijn gitaar en mijn ding. Dit is mijn desk. En zoals jullie weten, er zijn voetbalkaarten. Er zijn zoveel voetbalkaartjes dat ik gisteren heb opengemaakt. Ik heb er heel veel. Maar ik had ze voor dan is. Die zijn er twee. Er zijn nog even vastgehouden om te oefenen voor toets of zo. En die is toch wel geld. Het is een doos. En dit is één. Ja, ik hou van. Hier zijn mijn boeken. En hier zijn mijn boeken van Skill Whisker. Hier zijn mijn boeken van school. Dit zijn zoveel boeken heeft mijn mama ook gekocht. Zo eigenlijk al die boeken heeft mijn mama gekocht. Dit is mijn tandpasta met een borstel. En dit is mijn slijper en mijn gewoon. Dit is mijn ketting. En alle boeken. Hier heb ik dit gemaakt. Ik heb het gekocht en foto's ook. En ik heb een foto in van dit is met mama. Dit is Parijs. Even toeren. Mijn zusje Prinsen is uit Parijs. Hier zijn hier foto's. Hier staat een zus. Dit is ook van mijn mama. Dat is mijn zus. En dat is even onwoord. En dat zijn mijn moeder. Dit is een foto van mijn mama. Dat ben ik. Maar dat ben ik niet nu. Dat is mijn papa. Dit is mijn mama. En dit is mijn zus toen zij pas geboren was. En hier aan deze kant zit gewoon. En ik hoop jullie ook zien. Ik hou van tasjes. Zo. Hier is mijn tassendek. Ik heb heel veel. Hier is, sommige zijn even zo van de muur gegaan. En zo laat. Oh, hier. Ik heb een bord gekregen. Ik heb een bord gekregen. En hier is mijn kast. Hier is mijn kast. Met een rommelige kast. Deze kant is niet. Die kan er ook rommelig. Oh my gosh. En dit is mijn bed. Ik heb ook een Hello Kitty. Oh, Hello Kitty is dat Hello Kitty. Oh, ik was vergeten. Dit is mijn treasure. Dit is de kant aan mijn. Oh, en jullie hebben dit nooit gezien. Dit is zo'n kant van mij. Dit is mijn kleine balkon. Balkonnetje. Dan kan je het zo roemen. En je ziet de overzicht van onze tuin. Dat we gisteren hebben opgeruimd. En daar zijn duivens hier. Jullie kunnen zien, maar er zijn 2 duiven. Als je zo staat. Dan heb je 2 duiven. Jullie kunnen even zien, zo goed die 2 duiven zien. Die en die. En die. En die zijn 2 duifjes. Hier is de kant van mijn dirty laundry. Hier gaan we terug naar binnen. Zie, dit is gewoon het glas en dit, nee, niet de glas, maar dit, mijn dat soort dingetjes zijn van Disney Princess. Rapunzel en Ariel zijn erop. En ik ben er blij op. Dit is een stuk dat ik eigenlijk pas heb gemaakt. Dit is mijn make-up plek. Nu ben ik ook heel graag in make-up. En dit moet eigenlijk mijn dat is gewoon een schilderij van
voor de foto van de prinsessen. Nee, ik ken haar niet. Snow White, Rapunzel en Cinderella. Ja, ik kan het hier zien, kijk. En bij een jewelry factor, zie, hier zijn mijn en ik heb ook een plekje hier. En kijk, dit is een grote parfumbottle. Nou, mijn parfum. Ik gebruik het bijna elke dag. Ik gebruik het elke dag. En dit is mijn favoriete jellybug, is dat ik een video heb gemaakt. Maar ik ben niet zo zeker of ik het heb gepost. Maar ja, ik kan het ook maken. Dit zijn goedemorgen doekjes voor je gezicht. En het is de foto's. En die foto's zijn nog klaar. Het heeft wel getekend. En kijk, deze heeft parfum. Van een gel en weer haargel. En ik heb deze jewelry. Ik heb lipstick. Nog een ander stuk van lipstick. Nog een ander stuk van lipstick. Nog één stuk van lipstick. Lipbalm. En als je die opent, ik moet even dat open. Doe je dat zien? Oké. Oh, dat is heel moeilijk van de voortuig. Ja. Zie? Zie hoe het wordt? Hey! Oké. Nou, even closen. Ik weet niet hoe je dat zo moet closen of zo, maar... Oh nee, de glue is eraf gegaan. Niet goed. Niet goed voor je eigen. Ja. Yep. En dit is de klas. En je opent het zo. Ik heb me laten vallen. Nee, sorry. Je opent het zo. Zo, kijk. Lipgloss. Lipstick. Zie? Ja. Dat ga ik nog even dicht doen. Dan heb ik nog een nieuwe rijkhouden zetten. Waar ze gaan. Waar ze moeten gaan. Waar ze moeten gaan. Dus ik heb ze ook gezet in order. Maar oh god, jullie kunnen bijna niks zien. Oh my god. Het gaat een fijne video worden. Ja. Goed. Zo. Ja, ik kan het niet openmaken. Dus ja, zelf. Het zelf in. Het is babypoeder van mijn zus besteld. En ik heb gekocht bij Sarah. En hier is het wat. En ik heb ook een kast hier. En daar zitten random stukjes in. Ja, zo. Hij gaat niet zo vast. Oké, maakt alles zo. Oké. Hij gaat daar. Oké, hij gaat hier. Hij gaat daar. Hij gaat daar. Hij gaat hier. Oké. En hij gaat hier. En laat ik zo blijven. Oké, so that's a quick overview of eruit zien hoe het nog eruit ziet. En hier. Oh! Ah! Iedereen, het is gevallen! Nou, dan ga ik zeggen doen. Dit is mijn clown-doos. Ik wil echt eens oh, come on. Dit meen je niet. Ik heb was gisteren goed gezet.
places. I don't know what's one thing. I went into apples and Lauren's house. Apples are good for you, Lauren. No, you're gonna hang out tonight. Because apples were made from Sonny House. And these songs are the one truth. He's never blind. Only cause this is a lie. They were just only going for his home. So, let me use a quick overview for my new camera. Okay. Oh wow, ik zit gewoon de route zijn right now. Zo vanuit deze plek. Tot aan mijn dit. Tot aan hier. Naar hier. Naar hier. Tot hier. Tot aan hier. Tot aan mijn drie kasten. Zo. Dat is overal is. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Zo, als jullie het leuk vinden, klik op like en subscribe. En als jullie het leuk vinden, dan kunnen jullie subscriben naar mijn kanaal. Ik heb alleen een subscriber, dus ik hoop dat ik meer kan subscriben. Want ik... Bye.